gaan ons klaarmaken. Ah! Je haar is grijs! Hoe konden de jaren zo snel omvliegen? Wacht, de loeigroei. Misschien komt het daar wel van. Vermijd huidcontact. Veroorzaakt snelle veroudering. Zijn jullie buiten? Oh nee! Daar zijn ze wel. Wat is er met jullie hoofd? We hebben een bloempot op om mam te helpen winnen. Ja, dat wordt de hoofdgrijs. Zei je nou grijs? Nee, hoofdprijs. Henk, kijk mijn roosjes. Staan ze achter die hele grote? Nee, dit zijn de mijne. Zie je? Ik zei het toch, babytaal werkt. Oh, verheug me nu al Boang's gezicht als ze verliest. Wow. Kom, we moeten gaan, schat. Hé, hey, hou die maar op, ze brengen geluk. En de hoofdgrijs? Weer hoofdprijs. Oh nee, ze groeien te hard, je pot barst. Gelukkig heb ik twee superfans met potten waar ze in kunnen. Hanne thuis, snotneus. Wat? Waarom? Omdat Billy en ik papa's zweethoofdgen hebben geërfd. Maar dat zou toch een generatie overslaan? Kom nou maar hier met die potten. Kijk, mevrouw Wong praat met je bloempies. Stop met groeien, stomme rozen. Valt er wat aan zien, rare kneuters? Waar zijn Billy en Nora nou? Die kruipen vast ergens weg, zodat we hun zweethoofd niet zien. Herkenbaar. Ze hebben ons niet gezien. Billy, we worden steeds ouder. Ik versta je niet. Nora, we worden steeds ouder. Ik moet supersnel naar Metroburg om tegengif te halen. Je krachten zijn ook bejaard. Wat moeten we nou? Geen idee wat je zegt. Maar dit voelt goed. Oké, Billy. Als jij niet supersnel naar Metroburg kan voor tegengif, dan moeten we ons teleporteren met Chloe. Zoe? Wie is Zoe? Daar is Chloe. Misschien kent zij Zoe. Sorry, pardon. Chloe, je moet me helpen. Wat is er in hemelsnaam met jou? Lang verhaal. Je moet me teleporteren naar Metroburg. Kom op. Wat nu? Phoebe neemt Chloe mee. Was dat Phoebe? Ik dacht dat het Max was. Pardon, wilt u een foto van ons maken met mijn rozen? Niet op mijn gazon! Ben jij dat, Nora? Weet jij wat die dikke zei? Billy? Wat is hier aan de hand? We wilden mam helpen mevrouw Wong te verslaan, dus gebruikten we loeigroei. Toch, Billy? Oh, word wakker, ouwe zemelaar! Waar ben ik? Oh, arme stumpertjes van me! Het komt goed, we veranderen jullie terug nadat mam gewonnen heeft. Nee, zo wil ik toch helemaal niet winnen? Wat loopt zij nog goed? Heft zout het op? Dit is me toch wat, hè? Ja. Barbara, ik ga de jury zeggen dat je vals speelt. Want jouw rozen zijn piepklein nu. Dat betekent dat ik zeker ga winnen. Gewonnen! Vergeet pingpong. Tuinier is mijn ding. Dat breakfastleven is niet sneu. Ik was hier niet. Woehoe, yeah! Wat sta jij nou te juichen? Jij wint toch niet? Nou, eigenlijk wou ik u alleen maar zien verliezen. En dat komt uit. Kun je ons terug veranderen voor onze tanden uitvallen? Te laat. Henk, verander ze terug voor er nog meer uitvalt. We zijn weer jong. Ja, maar jullie hebben ook huisarrest. Je kunt me straffen, maar dit pak je me niet meer af. Ha, dit voelt zo goed.